Het familiebedrijf voortzetten. Hoe doe je dat? In deze aflevering van Goldverijn vertellen Raymond Nieste, Mark Bos en Jeroen Ameling hoe die overname is verlopen. Via de vorige eigenaren, de familie Duchateau, werd de oma van Jeroen gevraagd om in de zaak te komen werken. Na een paar jaar vroeg zij of ze de zaak in de Wolfstraat mocht overnemen. Dat gebeurde. En op zijn 16e jaar kwam Jeroens vader, Dick, ook in de zaak. Een paar jaar later kwam Fred, de broer van Dick, er nog bij. En in 2014 vroeg deze aan Jeroen of hij zijn aandeel wilde overnemen. Zo is Jeroen sinds 1 januari 2015 mede-eigenaar van Lichtstroom. Ik werd 16 toen ik in de zaak kwam, zo was het eigenlijk. Ik heb geen spijt dat ik zo jong in de zaak ben gekomen, maar het heeft af en toe zijn twijfels gehad. Hè. En ik ben zelf tot mijn 16e eigenlijk als het ware in de winkel opgegroeid. Dus het idee is van ik wil in de winkel uiteindelijk terechtkomen. Maar dat mocht niet. Dus ze zeiden van nee, je moet eerst voor een baas gaan werken. Want om baas te zijn moet je eerst voor een baas gewerkt hebben. Dan ben ik software-ingenieur geworden uiteindelijk. Bij een paar bedrijven gewerkt. Uiteindelijk zelfs mijn eigen bedrijf opgestart, een management consultancy. De samenwerking dus met Jeroen, en dat gaat perfect. Ja. Hij doet zijn best, hij moet nog wat aanscherpen, maar goed, dat is geen punt. Kom allemaal. Geef alle vrijheid, sta erachter. Lucie staat er ook achter. Dat gaat prima. We hebben 2 dochters nog en Jeroen was de laatste, de nakomeling. De dochters hadden andere interesses, ze hadden eigenlijk geen interesse om in de zaak te komen werken. We hebben wel een kleinzoon en die heeft ook een hele tijd hier op de zaterdag gewerkt naast een studie. En die vond het ook heel fijn, maar die zei van dezelfde leeftijd als Jeroen. Ik wil in de Lichtstroom komen en ik wil later Lichtstroom kopen, zei hij ook altijd. Ik ben nog bijna iedere dag in de zaak. Ik heb dus eigenlijk de administratie gedaan sinds mijn schoonvader overleden is. Administratie is nooit mijn eerste keuze geweest natuurlijk, maar die moet gedaan worden en ook goed. Dus daar heb ik altijd mijn best voor gedaan. Nu langzaam gaat Jeroen dat overnemen en doen we veel samen en dat gaat heel goed. We horen vaker van mensen van als we het hier niet hebben bij Lichtstroom, dan vind je het nergens. Dat komt voornamelijk door ons grote en brede assortiment. We zelf hebben geen webshop, al kunnen de mensen wel bij ons bestellen via e-mail. Dat gaat ook prima, we versturen ook alles op. Maar inderdaad, die concurrentie met die bedrijven, hoe ga je dat aan? Nou, één is de leveranciers ook onder druk zetten, van, dat we ook met de prijzen mee kunnen. Dat lukt aardig goed. Ten tweede is natuurlijk onze specialisme. Men komt hier met een vraag en krijgt een antwoord. Een advies. Een voorbeeld, ledlampen tegenwoordig kunnen gedimd worden, maar met moeite. Want niet iedere dimmer kan dat zomaar. Wij testen hier alles uit voor de klant. Dus als je hier de lampen koopt en de dimmer koopt, dan wordt het gratis uitgetest dat het ook echt werkt voordat u daarmee naar buiten gaat. Dus dat zijn van die punten. En het installatiebedrijf erbij. De combinatie van en winkel en installatiebedrijf en de service, die 3 samen eigenlijk, dat zijn de pilaren eigenlijk van de winkel. Ik zou niet leuk vinden om nu al helemaal eruit te gaan. Ik vind het nog veel te leuk en de klanten zijn ontzettend sympathiek. 99% van de klanten zijn heel erg sympathiek. Dus ik merk dus ook tegenover vroeger dat je heel vaak krijgt dat een klant achter als hij uitgaat een hand geeft en bedankt. Nou, dat maak je vroeger eigenlijk nooit mee, dus dat is allemaal wel heel prettig. Dus ik wil het wel nog een tijdje blijven doen, maar het hangt natuurlijk ook van de situatie verder af. Je ziet een mooie voorovergang na. We hebben nog 1 medewerker, Marcel. Ja, op dit moment zijn we wel op zoek naar personeel. Vooral als mijn ouders nu minder gaan werken of zelfs stoppen met werken, hebben we dat wel nodig. Beroepsmatig klankbord ik met mijn vader natuurlijk, vanwege zijn kennis en ervaring in deze winkel. Maar ook met leveranciers. We hebben een paar leveranciers waar we al 40, 50 jaar zaken mee doen. Dat zijn leveranciers en ook vrienden geworden, zo'n beetje.
Ik ben inderdaad getrouwd, 2 kinderen, een jongen en meisje. Het is bijna 6 en 9 jaar. Ze zijn nog erg jong. Natuurlijk zeggen zij van ja, we willen straks ook in de winkel werken. Maar ja, dat is natuurlijk nog even afwachten. Ik wil Jeroen graag meegeven dat hij dus goed voor de klanten moet zijn, behulpzaam moet zijn, goed advies kunnen geven. Nou, voor de rest gaat het prima. Ik heb wel een advies voor Jeroen en dat is dat hij vooral zichzelf moet blijven. Dat hij een baas moet zijn, maar wat ik toen straks ook zei, tussen zijn mensen. Dat hij zich nergens te goed voor voelt om te doen, gewoon samen met de mensen meewerken. En dan denk ik dat het wel allemaal zal lukken. Ja, het is een schoene schoon. Maar je hebt een beetje lastige gevoel, wie me dat zo ziet, hè? Oh, maar ze zitten nogthans wie gegoten. Is dat nou niet getoeg? Nee, mevrouw, daar loop ik ook naar zuur zaten. Oké, dit schoeneke dan maar, hè? Je kunt bij mijn maan afrekenen, ja? Dat is goed, mevrouw. Nou, die komt nog niet met die schoen tot aan de vriendhof. Eigenlijk had ze die schoen niet mogen verkopen. Maar zo is het toch zo geer? Ja, maar als familiebedrijf hebben we ook een reputatie hoog te houden. Familiebedrijf, Mia en John zelfs te mijnen. Dat die blij zijn dat we de zaak voor 2 weken hebben overgenomen. Monique Thijssen begeleidt organisaties, waaronder familiebedrijven, en geeft hun advies over wat er bij een overname allemaal komt kijken. Als je kind bent en je wil het bedrijf van je ouders overnemen, dan zou ik vooral regelmatig daar ook eens binnenlopen, kijken, voelen, kijken hoe het gaat. Ik denk wel dat het heel belangrijk is dat je de passie erin vindt voor jezelf. Want anders wordt het toch vaak een lang leven. Hè? Het is niet even doen. Je goed bewust zijn dat het niet die roze wolk is, dat het ook gewoon verplichtingen heeft, dat het ook gewoon een hoop zakelijkheid vergt. Dat je te maken krijgt met familieleden die je privé tegenkomt en waar je zakelijk mee omgaat. Ik denk dat het goed is om de rollen te scheiden en samen ook te bedenken van hoe gaat dat dan? En vooral eerlijk zijn naar jezelf toe of dat echt het allerliefste is wat jij wil doen. De historie van de zaak, dan moet ik terug naar mijn opa. Die is begonnen als schoenreparateur, eigenlijk, daar is hij mee begonnen ooit. Net na de oorlog, vlak bij deze locatie waar we nu zitten, daar is hij begonnen. Zijn verhuisd net na de oorlog in 1952 naar deze locatie. Waar schoenen maken nog steeds eigenlijk zijn business was, zijn passie. Mensen helpen met aanpassingen. En uiteindelijk is dat steeds meer een verkoop geworden van attributen, lederen artikelen, reistassen, weet ik nog, als je kijkt naar de oude foto's. En steeds meer richting schoenen. En zo is het eigenlijk geworden tot wat het heden vandaag is. Ik heb nooit echt laten blijken dat ik ook heel veel interesse had in de zaak in het begin. Denk ik, tenminste als ik even goed terug ga denken. Het is eigenlijk een beetje, ja, op het pad eigenlijk is dat beginnen zich te ontwikkelen dat ik ook echt interesse kreeg erin. Dus op het moment dat ik echt zei van nou, ik ga dat doen, ja, waren ze natuurlijk zeker trots zijn. Ja. Ja, mijn vrouw die heeft altijd ook in de verkoop gezeten. Die werkte voorheen in de stad, in de kledingwinkel. Die pedicuresalon die was er eigenlijk al van oudsher. Dat deed vroeger altijd Thea Kremers. Heel erg lang heeft ze dat gedaan, samen met mijn vader. En toen mijn vrouw dat zag, vond ze dat leuk, kreeg ze daar interesse in. En is ze natuurlijk ook een opleiding gaan doen om dat werk voor te kunnen zetten. En op die manier eigenlijk ook die combinatie van schoenen en pedicure te kunnen blijven behouden. Want ja, dat is eigenlijk wel heel uniek en heel fijn. Als een schoen niet lekker zit, stuur ik de mensen even naar mijn vrouw.
En dan zitten de schoenen vaak wat beter. Ja, de bedreigingen van internet natuurlijk, dat is wel iets wat enorm op de loer ligt. Ja, hoewel ik zelf natuurlijk een jong iemand ben, veel met internet bezig ook, heb ik daar zelf qua verkoop helemaal niks mee. Dan vind ik het eigenlijk net een sport om daar tegen in te gaan. En om toch te zorgen dat we de gezelligheid houden in de winkels. En dat mensen het leuk blijven vinden om naar de winkels toe te komen. En dat waarderen, dat je mensen persoonlijke aandacht geeft en dat je hen goed kunt helpen. En voor mij niet alleen om mijn boterham te verdienen aan schoenen, maar ook echt mensen daadwerkelijk te kunnen helpen. Goed, als een van mijn kinderen zou zeggen van pap, ik heb de beslissing genomen, ik neem de zaak over. Ja goed, dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Want als dat niet zou gebeuren, dan zou ook een winkel zoals deze helaas komen weg te vallen. Dat is gewoon zo. Ja, mijn drijfveer voor de zaak is eigenlijk als ik 's avonds aan tafel zit bij mijn vrouw en kinderen. En ik heb een fijne dag gehad en mensen goed kunnen helpen en mensen tevreden waren. Dan heb ik een heel fijn gevoel. Hoe voelt het voor mij om derde generatie te zijn Bos? Ja, dat is een heel speciaal gevoel. Omdat ik me realiseer dat er gewoon een stukje historie aan zit. Mensen die binnenkomen, die hebben het ook heel veel erover. Die hebben het over, ik weet nog van die opa. Dus mensen gaan terug in het verleden. Ja, ik denk zeker als mijn opa de mogelijkheid had om terug te kunnen kijken. Ik bedoel, hij is helaas al een lange tijd overleden. Mocht hij terugkijken, dan weet ik zeker dat hij het zeker chic zou vinden dat we dit werk zo hebben voortgezet. Ja, zeker. Welste wel geloven, Twan, dat ik na zo'n dag mijn knieën niet voel. Dat meer dan al die jaren heeft volgehouden. Ja, begrijpelijk dat die jongens op vakantie willen, hè? Ja, maar dat hebben we voor één keer gedaan met niets meer. Ja, het zien de vrouwen van vroeger, niet? Nee, dat zal best. Maar als Stieg in der tijd de zaak had overgenomen in plaats van John, had ik toch niets getrouwd. Oh, dat is trouwens wel de knieën voor jou. Zo'n knieën. Vroeger. Vroeger? Beginnen we weer op 10 toer, ja? Breed mich de bed niet open. Kom, schat. Het is nog maar 1 week. Tussen de generaties zie je vaak dat het de uitdaging is van degene die overdraagt om zich te verplaatsen in de opvolger. En de opvolger die leeft zeker in deze tijd natuurlijk in een snelle wereld. Die heeft alle mogelijkheden om zich online te profileren. En je ziet toch vaak dat de huidige generatie daar wat minder snel mee is en wat terughoudender mee is. Ik denk dat het zeker bij een generatieconflict dat een aantal dingen echt wel belangrijk zijn. En dat is verplaats je in degene die tegenover je zit. Verplaats je in je zoon of dochter die in een nieuwe tijd leeft. Die ook in een nieuwe tijd zal moeten ondernemen. En gun die ook de ruimte om zelf de fouten te maken en te ontdekken hoe dat in zijn generatie het beste werkt voor dat bedrijf. De eerste generatie Nieste die hier is komen wonen, dat is een meneer die getrouwd is met de dochter van de bewoners destijds. En daar is de familie Nieste dan begonnen op deze boerderij. Ja. En ik ben dan inmiddels de 5e generatie. Het nadeel van het familiebedrijf is hoog misschien dat je relatief gebonden bent aan je locatie, maar dat is meer misschien omdat het een landbouwbedrijf is. Het is niet, je bent opgegroeid op de plek, je hebt er een binding mee, dus je wilt het ook niet graag loslaten. Nou goed, ik zat op school zoals alle kinderen en kon makkelijk leren, dus uiteindelijk ga eerst maar eens leren, zei mijn moeder, en dan kun je er altijd een bedrijf overnemen. En dat is een beetje vanzelf gegaan. En, maar goed, ik had wel interesse in landbouw en in techniek, zodoende dat ik in Wageningen landbouwtechniek ben gaan studeren. Ramon heeft altijd van kind af aan altijd heerlijk gevonden om buiten mee te werken. Hij was heel erg geïnteresseerd erin, dus het kwam voor mij niet onverwachts. Nee. Ja, landbouw is toch een vak dat je in de praktijk moet leren. En natuurlijk, overal waar je komt, doe je kennis op en die neem je mee. En stukjes daarvan gebruik je natuurlijk. Uiteindelijk zijn we ook nu ondernemer en ook in de landbouw. Mijn moeder, de partner van mijn moeder en mijn vrouw, zeker als we in de aspergetijd, voorjaar, mei, juli, dan
Ja, dan is het gewoon alle hands aan dek en dan die werken ze keihard mee. Buiten die periode, mijn vrouw runt zeg maar de kamers wat we verhuren, de lofts. Op zich doet ieder zijn eigen ding. Maar is natuurlijk meer op de akkers en de velden bezig en alles wat daarbij komt kijken. Ik doe dit. Ik doe het landbouwgedeelte en we hebben seizoensmedewerkers die ons helpen in de drukke tijd. En dat varieert in een landbouwbedrijf enorm. Hè. In de zomer heb je heel veel werk, in de winter is het een stuk rustiger, dan kan ik het alleen af. Natuurlijk begonnen met het verhuur van de kamers, hè, om de oude gebouwen, die moeten toch onderhouden worden om die een functie te geven. Vroeger lag op de zolders het stro en onder stonden de koeien en de varkens. We hebben dus geen dieren meer op dit moment en in deze gebouwen is dat ook niet meer, is niet meer van deze tijd. En dus daar hebben we gekozen om een andere invulling te geven. En dat is de helft van het bedrijf, zeg maar. Ja, wij overleggen natuurlijk wel. Voor dingen die je tegenkomt, dat bespreek je natuurlijk. Maar we laten elkaar verder wel vrij in ieder zijn eigen ding, zeg maar. Het is altijd, een oudere generatie heeft dat idee en een jongere generatie heeft een ander idee. En dan moet je natuurlijk een middenweg proberen te zoeken. Ja, mijn moeder die steunt me eigenlijk in mijn keuzes. En daar hebben we eigenlijk nooit discussie ze staat eigenlijk tot nu toe achter al de dingen die we gedaan hebben. Er is een volgende generatie, we hebben een zoon en een dochter. Alleen die zijn nog veel bezig met voetballen en computeren en iPads en dit soort dingen. Dus die zijn helemaal nog niet bezig met het bedrijf. En dat zal de toekomst uitwijzen of ze daarin geïnteresseerd zijn of niet. Ja. Kunt u het vinden? Kunt u het vinden? De zoveelste toerist. Ik zie niet dat een van de kinderen van hun de zaak overneemt, ja? Ken je nogal wie dus? Annie vreet meneer van daarboven. En de jong, die man ook bleef zien dat hij zijn VMBO-diploma gehaald heeft. VMBO? Ach, die schalen is allemaal tutmanschoens. Maar schön verkopen, Homer. Pa, draait zich met zijn graaf. Ach, shit de boetie. Maar ik snap niet dat ze de zaak niet verkopen. Wordt dat niks voor us? Ik geloof dat ze hartstikke gek is. Ik lig al 40 jaar voor die op mijn knieën. Zorg dat het bedrijf ook in de toekomst gezond kan blijven door goed te praten met de volgende generatie en alle ins en outs te delen met elkaar. Wilt u meer weten over deze aflevering of andere afleveringen nog eens terugzien? Kijk dan op www.goldveren.nl.